En ik heb hem gebeld. Er is een kreekprobleem. En die zit op jullie te wachten in Ermelo. Dus. Echt hoor? Ja. Het is zo, Eddie heeft op de burgemeester. De burgemeester. En een woning in Ermelo. En van anders Waardoor dat hij dit weekend in Ermelo is, dus ja. En dan wil je het helaas mee meedoen. Ik ben wel local burgemeester en wethouder van sport sinds afgelopen verkiezingen. En dan de reden waarom ik hier ben. Geweldig, de ploeg met 2x4 spring en dressuur, Nederlands kampioen. Wat kan een jonge vereniging of een oude vereniging met zo'n geweldig mooie manege, die nog maar 18 maand helemaal compleet is, zo snel zoiets realiseren. Nu zie ik wel, is wat allemaal dames. Ja. Leuk voor ze. Ja. Sterker gezegd. Ik vind het geweldig wat jullie gepresteerd hebben. Jullie maken niet alleen de Zwarte Waterruiters groot, ook Gene Muiden, maar ook de gemeente Zwarte Waterland. En daar kunnen we alleen maar trots op wezen. Er is vermoedelijk al heel veel van jullie applaudisseerd. Ik volg de sport, de padensport, wel een beetje. In ieder geval in de krant en anders wel via de lokale web. Hoe noemen we dat? Media. Oké, lokale media. Sommige namen die komen mij heel bekend voor, maar dat het nu ook zoals jullie is, gaat Nederlands kampioen. Deze week de springploeg wereldkampioen. Vandaag las ik Double Down bij de Final Four. Nou, ik wil niet veel zeggen, maar over 3 jaar staan jullie erop. Johan die zei, hou me kort. Ik laat het hierbij, maar jullie van harte gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ook gefeliciteerd. Ook gefeliciteerd. Dankjewel. Gefeliciteerd. Ook complimenten en respect voor de ouders, want ik zie heel vaak. Ja, ja. Een auto met een wagen op de kar daarachter, met daarin paden. En meestal zitten er dan ouders achter het stuur. Marie en ik, we hebben 2 kinderen. We hebben een geluk gehad. Ze deden wel een beetje als woord, maar dat komt hier allemaal in hele mooie gebeuren. Aan de ene kant is het jammer, maar aan de andere kant is het ook wel weer een keer gelukkig. Maar die ouders, iedereen die hier aan mee heeft gewerkt, ook voor jullie, applaus.